Ik was bang toen ik in november 2017 voor mijn ouders stond met trillende handen. Ik ben net als heel veel anderen in Nederland openlijk biseksueel. En na jarenlang ongelooflijk bang te zijn, durfde ik het eindelijk te vertellen. En steeds meer tieners in Nederland komen uit de kast. Dus wat kon er verkeerd gaan? Want we zijn in Nederland. Het land waar ik gewoon later hand in hand kan lopen met mijn vrouw. En het land waar homo's in leren broekjes op grachten dansen. Jammer genoeg kwam ik kort daarna erachter dat er niets minder waar is in Nederland. Ben je pot dan? Werd mij nog geen maand later gevraagd toen ik op school liep. Vind je het zelf niet gek dat je dat bent? Ik was gechoqueerd. Ik wist dat niet iedereen even positief tegenover LHBT'ers stond in Nederland. Maar dat mensen van mijn leeftijd nog zo dachten in 2017 had ik echt niet verwacht. Een hele goede vriendin van mij belde me laatst. In tranen. Omdat zij naar huis was gevolgd door mensen uit haar klas. En uit was gescholden omdat zij haar vriendin een kus gaf op het schoolplein. En ze is zeker niet de enige. 57% van alle LHBT'ers in Nederland heeft er ooit over nagedacht om zelfmoord te plegen. 57%. En ja, onzekerheid over wie je bent is altijd schadelijk voor je mentale gezondheid. Maar wanneer wel 84% van deze mensen aangaf dat het was door een onveilige school- of werksituatie, begon ik me echt zorgen te maken. Woorden als flikker, homo, faggot hoor ik dagelijks door de gang geschreeuwd. En niemand kijkt er meer raar van op. En als iemand er al iets van zegt, dan worden ze maar al te raar aangekeken en kan er niet hard genoeg geschreeuwd worden hoe gay dat wel niet is. Hoe kan dit nog in ons o zo tolerante Nederland? Ik bedoel, wij waren het eerste land waar homoseksueel huwelijk gewoon legaal was. En nog vorig jaar waren wij het eerste land waar ooit een genderneutraal paspoort is uitgedeeld. En ik heb heel veel geluk. Ik heb een familie en vrienden die mij supporten en die van mij houden. Maar dat is niet voor iedereen zo. Ik ben bang dat alle vooruitgang die wij in de geschiedenis hebben geboekt zo weer weggehaald kan worden door alles wat moeiteloos uit mensen mond komen. Want de waarheid is, Nederland is lang niet zo tolerant als wij willen geloven. Maar dat hoeft niet zo te blijven. Ik denk dat wij als wij gewoon werken en respecteren, dat wij allemaal beter kunnen worden. Want het enige wat wij daarvoor hoeven te doen is gewoon elkaars verschillen respecteren.